Valsplat, mede mogelijk gemaakt door Proximus en Flanders Classics. Hallo iedereen en van harte welkom bij de tweede aflevering van de wielerpodcast Valsplat, wielerpodcast van Friends of Sports. Het was een teleurstellende omloop, heb ik mij laten vertellen. Ik heb mezelf niet zo goed kunnen volgen. Ik moet thuis mijn gezinsleden nog kunnen overtuigen van het feit dat ik tegenwoordig presentator ben van een wielerpodcast en dat het perfect normaal is dat ik overdag naar wielrennen kijk, maar dat is een beetje lastig allemaal. Maar dat komt wel, dat komt goed. Er is ook heel goed nieuws, want met mijn vorm gaat het goed. Ik ben zondagochtend gaan rijden en ik zeg dat vooral omdat ik weet dat ik mijn kompanen in deze podcast, Dirk en Jappe, dat ik daarmee indruk maak. Ik heb er een pittige rit op zitten in het bos of een van de vele bossen van Arendonk en dat ging heel goed. Hebben jullie nog gereden, Dirk? Ja, we zijn al de Leeuw van Waterloo gereden. Dat is vlakbij waar ik woon. Ja, maar niet de grote, die in Sint-Lieves-Essen. Daar hebben ze zo'n heel kleintje staan. Daar heeft een boer een hoop grond op zijn erf omhoog gedaan. Klein leeuwtje opgezet en dat is zo 80 kilometer. Perfect om zondagvoormiddag naartoe te rijden. Ah ja, oké, 80 kilometer was jouw zondagvoormiddag. Ja. Oeh, er is nog een tweede Leeuw van Waterloo dan. Er is een kleine Leeuw van Waterloo in Sint-Lieves-Essen. Dat is een boer die had een hoop grond te veel. Die heeft daar zo'n toren gebouwd, daar zo'n leeuw van 1,5 meter op gezet. Een trapladder naartoe gebouwd en dat is zo de Leeuw van Waterloo, maar de kleine. Geweldig. Vanaf nu is dat het nieuwe bedevaartsmonument voor menig wielerliefhebbers. Ja, voor de amateur. De fans van Dirk van Nijverseel en die gaan er veel zijn, hè, Dirk. Ik heb heel veel goede dingen gehoord. Ja? Ja, echt waar. Vooral. Ja, ik ook. Ik heb heel veel berichten gehad van vriendinnen. Van ja, wie is Dirk eigenlijk? Hè? Wie is die man? Ah, ja. Hij is bezet. Oké. Ben jij bezet eigenlijk, Jappe? Ik ben bezet, ja, zeker weten. Vreemd. Ja. Maar het kan natuurlijk. Maar de vraag was... Het is mij gelukt. Het is je gelukt. Heb je gefietst ook afgelopen weekend? Ja, ik heb een uurtje gereden na de omloop. En de dag daarna, zondag, heb ik eigenlijk 120 kilometer gereden richting Averbode. En in Averbode, dus niet ver van de Lekdreef, kwam ik ineens in een straat Sven Nys tegen. Ik kruiste hem en ik joehoe Svekke. En hij deed gewoon een dag terug. Maar dan nog straf, eigenlijk in dezelfde straat, 50 meter daarachter, reed een groepje met daarin Niels Albert. En dat leek alsof dat eigenlijk Sven Nys werd gepest. Dat ze die eigenlijk vooruit hebben gestuurd en dat ze daar dan als groep achter reden. Maar dat is grappig dat je dat zegt. Want ik heb ook, dus ik reed door de bossen van Arendonk en eerst heb ik een reetje gezien. Allee, dus een klein een hertje. En ik had het bijna niet gezien, maar mijn vriend Lander wees mij erop. Ik zei, ja, kijk. En 5 minuten later heb ik, denk ik, Puk Mone gezien. En dat vond ik eigenlijk, de ree was een soort van voorbode op Puk Mone. Ik weet het niet 100% zeker dat zij het was. Maar ze zat in een auto en iemand liet ons door. En wij dachten wel alle twee dat zij was. Ze had lang haar en een Puk Mone-achtig gezicht en er lag een fiets van achter in de auto. Dus het had zomaar gekund. De kans is groot. Enfin, dit maar om te zeggen dat we allemaal gefietst hebben en dat we blijven fietsen. Het is prachtig weer. En op die manier hebben we eigenlijk de eerder saaie omloop verteerd. Maar daar gaan we het straks nog over hebben. Want we gaan het hebben over het voorbije weekend en we gaan ook vooruitblikken. En dat doen we met een centrale gast. Een bijzonder mens. Ik ben heel blij dat hij er is vandaag. De op één na belangrijkste Patrick uit het leven van Remco Evenepoel, dames en heren. Patrick Evenepoel. Fijn dat je er bent, Patrick. Dank je wel. Je komt recht van de werf, heb je gezegd. Klopt. We waren een sierpleister aan het plaatsen en ik heb machines stilgelegd en naar hier gekomen. Ja, hoe ga je met die mensen? Die wouden eigenlijk dat de gevel vandaag af was, maar je dacht... Ja, oké, ja, heel goed. Ik ben blij dat je er bent, Patrick. Ik ga er ook meteen bij vertellen. Ik heb jou gecontacteerd omdat jij, ik weet niet of ik dat al verteld heb, waarschijnlijk al 1000 keer, al heel veel. Ooit mijn gevel gemaakt. Een prachtige gevel, dat Patrick. Op welke post heb je dat gezegd? Vive le vélo. Ah, ja. Heb je dat vermeld tegen Plankaert? Voilà, kijk, ja. Ik herinner het mij. En tegen Yves Lampaert, die zat hij toen ook inderdaad, heb je tegen gezegd. Ja. En dat kasteel. Dat klopt inderdaad. Ja. En sindsdien is eigenlijk uw huis ook een soort van bedevaartsmonument voor wielerliefhebbers. Ja, maar dat is echt waar. Ik heb dus mijn gevel, en Patrick weet dat zijn van die mooie groene tegeltjes, dus dat valt al op. En tegenwoordig, ik sta daar dan ook altijd voor, want er komen heel veel mensen die kijken dan en ik zwaai. En ik zeg nu ook altijd... Het is heel speciaal. Ja. Maar ik zeg altijd, wisten jullie wel, of beseffen jullie wel wie deze gevel geplaatst heeft? Kunt je eigenlijk de gevel beschrijven? Toch een beetje subtiel, dat er toch niet te veel fans, maar wat voor een gevel heeft Otto-Jan? Een zeer mooie, simpele gevel met groen tegeltjes, hè? Ja, 10 op 10. En er heeft ook al onmiddellijk, ik denk dat we hem een week hadden en toen is er iemand met een trekhaak ingereden. Dus is één tegel al enigszins beschadigd. Maar goed, ik vroeg mij dat eigenlijk af, want toen jij dat bij ons gedaan hebt, Patrick, toen moest jouw zoon nog
een wereldster worden? Of dat was toen net aan het gebeuren? Ik vraag me af, nu dat dat dan een feit is, krijg je nu meer werk omwille van die reden? Of valt dat nog wel mee? Nee, niet echt, denk ik. Allee, ik denk dat ik meer mijn werk al door de kwaliteit van mijn werk. Niet omdat ik de vader ben van. Ja. Natuurlijk, de naambekendheid is er wel. De meeste mensen... En zei hij de papa van? Zeg ik meestal nee. Nee, ja. Maar, allee, ik bedoel... Uiteindelijk gaat dat voor ons over ons kind. Over mijn zoon. En mijn vrouw heeft een zaak, ik heb een zaak en wij, ons leven gaat ook verder. Hè? Ja. Maar ja, maar wordt ik er wel mee geconfronteerd. En de naambekendheid. Er zijn heel veel bedrijven die wel de naam hebben willen gebruiken. Hoe bedoel je dat? Door mij te introduceren in hun groep of zulke dingen. Hè? Ja, maar het is nog niet dat je er echt gebruik van hebt kunnen maken. Je moet dat doen, hè, Patrick. Nee. Mijn zakelijk instinct. Ja, we hebben instinct. Al werk genoeg. Ja. Ja. Voor de mensen die aan het luisteren zijn en die zich daar misschien niet 100% van bewust zijn, Patrick Evenepoel is niet alleen de pleisterwerkprins van Dilbeek, zo zou ik je maar even omschrijven. Je hebt ook een verleden als niet bepaald onaardig coureur. Ik heb even aan Dirk gevraagd om daar een soort van portretje te schetsen of een dossier samen te stellen. Dat klopt ook, hè, wat ik zeg, Dirk? Ja, absoluut, absoluut. Ja, Patrick is geboren in 1968. Dat is een geweldig wielerjaar voor het Belgische wielrennen. Een Grand Cru-jaar zou je dat kunnen noemen. Walter Godefroot wint zijn eerste ronde van Vlaanderen. Eddy Merckx wint zijn eerste Giro d'Italia, de eerste van 11. Rick van Looy wint op hoogbejaarde leeftijd de Waalse Pijl en wint daarmee alle klassiekers die er te winnen zijn. Dus Patrick is eigenlijk opgegroeid in de hoogdagen van Belgische wielrennen. Dat is zo. Eigenlijk een beetje zoals wij nu met de Rode Duivels meemaken. Ik heb nu het gevoel van, we hebben de beste Rode Duivels generatie ooit en wij kunnen daar nu naar kijken. We zijn er allemaal fan van. Patrick heeft in zijn jeugd meegemaakt met Belgische wielrennen, toen wij alles domineerden. In Dilbeek is hij bekend als de beste plakker van Vlaanderen. In de rest van Vlaanderen is hij natuurlijk bekend als de man met de beste wielergenen die er bestaan. Hij heeft die een titel een paar jaar geleden overgenomen van André Bonen, die tot dan toe de beste wielergenen had. Maar eigenlijk is dat wel logisch, want Patrick heeft ook een iets betere wielercarrière gehad dan vader Bonen. Is in 91 prof geworden bij Histor, denk ik. Ja, hij heeft dan nadien ook 3 jaar voor Kolstrop gereden. Heeft bij met ploegmaats onder andere Brian Holm, Uwe Ampler, Herman Frison, Wilfried Peters, Hendrik Redant. Adrie van der Poel ondertussen ook. Dus heel veel ploegleiders van nu en mensen die je het nog altijd in het wereldje terugziet. Heeft 5 koersen gewonnen in zijn carrière. En de belangrijkste daarvan, die heb ik gezien. 1993, de Grand Prix Wallonie. Ik herinner het mij. Ik heb van de week de beelden gaan terugkijken op YouTube. En ik herinner mij die wedstrijd. Meende in een vlucht problemen met een derailleur die niet draaide. Ja, moeten lossen, terugkomen. En weggereden. En weggereden van onder andere Brian Holm, Mario de Klerk. Van Itterbeek. Van Itterbeek, ja. Echt een op zijn Evenepoels eigenlijk. Op zijn Evenepoels eigenlijk. Aankomst boven, met een minuut voorsprong. Ja. En in een lelijk truitje. Sorry dat ik het zeg. Met ja. Echt een truitje waar dat nu enkel EF Education nog mee zou durven rondrijden. Want, Weet je wat ik me ook afvraag? Dus de ploegen waar je het voor gereden behoort, ook Palmans. Nee, Palmans niet. Nee, dus Kolstrop. Kolstrop, sorry. Ja, Kolstrop. Kadert dat eens een keer voor de jonge luisteraars van, vergelijk dat eens met een ploeg uit het huidige wielrennen. Oh, dat is zeer moeilijk. Eigenlijk, Histor. Daar heb ik stage mogen rijden. Mm-hmm. En dat kun je dan vergelijken met... Met topsport of zo? Nee, Histor niet. Dat was toen de topploeg. Hè. Dat was Etienne de Wilde, Frison van Itterbeek. Die wonnen ook alle klassiekers. Mm-hmm. Zo'n beetje de koning van nu. Ja. Maar dan had je nog een stapje hoger. Was dan Mapai. Ja. Gato reed, die ploeg, mm-hmm. de tijd. En dan had je dan de ploegen eronder, à la Vlaanderen. Maar gaat dan vooral ook dat kermiscircuit in de tijd. En dat is er nu wel uit. Dus de kermiskoersen in de Vlaanderen en de boekmakers. En eigenlijk was Kolstrop een beetje meer zo'n ploeg. Daarmee dat ik ook zei, Palmans, Kolstrop. Palmans, Lawiniam, Boccaccio.
Boccaccio Live, dat was ook een ploeg. Ah, van de discotheek? Ja, ja, die hadden een ploeg. Zelfs de Humo had een ploeg. Ja, Dorot Werchter had een ploeg. Ja. Maar beschrijf eens dat kermiscircuit, want dat, inderdaad, dat kennen we niet mee. Dus was dat is ook er volledig uit. Ja, waar jij actief was dan ook? Niet volledig, maar toch, als we geen grote koers hadden, waren we verzeild in het kermiscircuit. Ja. En dat was eigenlijk plaatselijke rondjes. Ja, ja, en dat was zo in de Vlaanderen waren daar dan boekmakers en dan werd er ja, dat was niet leuk. Dat zo die. Ja, het was verkocht. Ja. Of je moest betalen als je wou winnen. Ja, zo. Ja. Een 90-jarige aan de kant van... Ik spreek me daar niet graag over uit, maar ja. Nee, maar dat was zo, er waren renners gekend. Dat zeggen. Dat was zo. Ja. Die ja, als je wou winnen, dan moesten bij de beste spurter gaan en zeggen van, hoeveel moet dat hier kosten? Ah, oké, op die manier. En dan werd heel hard gereden. Heel hard. Allee. Ik voel hier insinuaties. door het plexiglas voel ik insinuaties. Dus, en kreeg jij ook je oneervolle of oneerbare voorstellen? Dan moest jij dan ook in dienst rijden eigenlijk? Wij waren meestal met een man of 20 van de ploeg aanwezig. Ja. En dan was dat zorg dat er 3, 4, 5 man mee was en alles toe. En als jij geluk had dat je erbij was... En dan was het, ja, wie wint er, wie betaalt, wie ontvangt. Maar nou, de ploegleiders wisten dat, hè. Maar en hoe werd dat dan gecommuniceerd? Of hoe werd dat dan tijdens de koers gecommuniceerd? Want er waren toch geen oortjes? Ja, ah, ja, okay. Het redje af, hè. En dan kreeg je dan te horen van... Die in de wind of... Ja. Ja. Dat was zo. Geweldig. Op de laatste ronde stappen ze nog uit. De ploegleiders gaan bij de boekmakers spelen. Paf, zoveel. En dan moet jij misschien winnen. En heb je er zo gewonnen? Nee. Ik heb nooit niet willen al meedoen. Ah ja. Maar de boekmakers in die tijd, alleen nu kennen we dat enkel via een app, maar in die tijd was dat echt effectief een 90-jarige op een stoeltje. Op een stoeltje met een krijtbord aan de kant van de weg. Een streepje strekken. Ja. Er is nog één koers waar je dat veel ziet, dat is dwars door Vlaanderen, daar aan het stadion van Zulte-Waregem. Of Koolskamp. Ja. Ah ja, Koolskamp. Dat was enorm, hè. Ja, dat was het wereldkampioenschap, hè. Koolskamp was wereldkampioenschap. Dat is toch, van de kermiskoers. Van de kermiskoers, ja. Ongelooflijk. Dat is iets wat ik zelf eigenlijk nooit zo bewust meegemaakt heb of beleefd, maar ik zou er bijna heimwee naar kijken. Dat is wat de LSD-ronde voor kermiskoers. Ja, wat zou het met dat zijn? Dat was wel de feit, zeer moeilijk om een koers te winnen, hè. Een kermiscircuit. Zeer moeilijk, hè. Tenzij je heel veel geld had. Ja, en ook, je moest heel hard rijden, wouden van voor mee zijn. Je kunt maar pas klappen als je bij de eerste mee bent, hè. Ja. 150 renners, 45 per uur constant. Ja. Wat voor een renner was je eigenlijk? Hoe zou je jezelf omschrijven? Ja, wat voor type zo? Tot bij de profs, een klimmer. Ja, eerder een puncheur type zou ik denken, hè. Ja, ik kon goed bergop bij de amateurs. Allee, ik heb toch onder de 7 koersen gewonnen in de jeugd. Ja. Ik heb dan mijn laatste jaar bij de amateurs, klopt niet wel, Bartoli, Olano, in de rondekes in het buitenland. Ola. Ja, zeker. Samen met Daniel Arts, dat eigenlijk, ja, die is overleden, waren wij toch bij de beste amateurs op wereldniveau, maar ik wil zeggen. En reed ook kleine rondes toen bij die jongeren? Ja. Ja. Ja, toen was met nationale selectie toen met Freddy Jelsen, was toen onze bondscoach. En wij konden wel ons mannetje staan, maar dan word je prof. En dan kun je door een of andere reden geen berg niet meer op. Om een of andere reden lukt het dan ineens niet meer. Twee snelheden eigenlijk. Ja, en dat is toen enorm opgekomen. Ja. Ja, want dan hebben we het over de periode 3, 4, 95. Ja. Dan merk je dat er ineens een wielrennen op twee snelheden komt. Ja. En heeft een hele Belgische generatie jonge talenten genekt, want dat is niet alleen Patrick, maar Sammy Moreels, Mario de Klerk, Peter de Klerk. Als je die beelden van de toerdag, als die zijn toegekomen, dan wist hij genoeg. De Tour van 95, ja, van de mooiste Belgische sport. Die werden uitgemaakt door Jean-Luc van den Broeke, dat ze niks konden. Ja, maar dat is, daar heb je het over de documentaire die toevallig onze vriend Dirk van Eversheel nog gemaakt heeft. Over inderdaad de lottoploeg die er daarachter komt, dat ze eigenlijk daar niks te zoeken hebben. Ja. Wist jij dat ook? Of is dat iets dat je vanaf wanneer heb je dat door? Was dat vanaf het moment dat je prof werd, dat je door had van er klopt hier iets niet? Nee, want je begrijpt dat niet. Allee, als je daar niet achter zoekt, weet je dat niet. Ja. En je begrijpt dat niet. Dus je verzorgt je traint daar. Onvoorstelbaar. En dan... De eerste berg dat ze oprijden, worden gelost. Hè. Maar je hoort toch verhalen van het epospook dat ronddwaalt. Ja, maar toen was er nog geen sprake van. Dat werd allemaal gezwegen. Hè. Ja.
Allee, verstaan we? Ja. Het is maar jaren later dat het allemaal is uitgekomen. Hè? Patrick is prof geworden net, op het, net zo voor het kantelmoment. Het, kan, het grote kantelmoment is 95, 96. Ja, dan, is... dan merkte van, toen moest je mee... Allee, toen was het wijdverspreid. Ja. Toen was Lotto een van de laatste ploegen die niet mee waren op de trein. Maar zo, ja, 90, 91, 93, 94, de periode dat Patrick prof was, dan kwam dat op en dan hoorde ik dat. En dan ineens was het daar wel, maar dat was nog heel... Ik vind het schoonste voorbeeld Edwig van Hooijdonk. Ja. Ja. Dat is het mooiste voorbeeld. Ja. Ja, ik herinner mij ook nog uit de docu van Dirk, dat Sammy Moreels en zo toch wel echt met een soort van, ik zal maar zeggen, vraag of zo, terugkijken op personen als Zulle, die dat dan eigenlijk... Ja, zij bekijken dat alsof van, die hebben geld van ons afgepakt. Zie je dat ook? Ja. Wil ik? Dat is broodroof. En ja, zie jij dat ook zo? Ja. Achteraf, maar... Allee, achteraf, ja. Maar, ja... Je kunt daar toch niks aan doen, hè. Want wanneer ben je gestopt met koersen? 93, omdat... Je kon toch geen prijs niet meer rijden. Oké, maar dan was je profcarrière eigenlijk best kort. Ja, 3 jaar. 3 jaar, zei dat. Ja. En dat was gewoon omdat je door had van... Hier gaat het niet gebeuren. Ja. Ik had een bouwgrond gekocht en ja... Ik zeg, alleen voor dat breken blijf ik niet rijden, hè. Dat was toen 20.000 Belgische frank minimumloon. Ja. Dus, ja. En dan ineens begonnen... Kun je voorstellen, dat is €500 nu. Ja, dat is direct, en wat ben je toen dat is direct op. ben dan gestopt en ik zei tegen mijn vrouw, ik ga direct wegzoeken. En misschien heel dom, ik reed naar huis en ik hoorde op de radio dat ze bij de lijnchauffeur zochten. Ik ben gewoon naar de lijn gereden in Anderlecht. Hij heeft gezegd, ik ben een goede klimmer, dus ik kan ik, ik heb me daar ingeschreven, rijbewijs gehaald. Ik heb daar 6 maanden gewerkt als buschauffeur. En dan mijn schoonvader was een plakker. En die in zijn gast ging op pensioen. En zo vroeg hij mij, komt dan bij mij werken? Of ik dacht dat je ineens zag dat er andere bussen ineens veel sneller reden. Dan laat dan maar. De gas. Ja. Dan doe ik dit ook niet meer. Ah ja, en via je schoonbroer ben je dan... Schoonvader. Schoonvader, ja. Ben je dan... Ja, je moet je microfoon ietsje dichterbij het... Ja, okay. Voilà. Ja, en heb je nooit spijt gehad dat je niet in de wielrennerij actief gebleven bent? Of is dat nooit een ding geweest? Of heb je nooit die aanbieding gekregen? Ja, achteraf wel spijt van, maar ik heb nooit de aanbieding gehad of de kans niet gehad. Ja. Maar ik beklaag me eigenlijk niks. Nee, het is niet dat je... Mis je je dagen in het actieve wielrennen, zal ik maar zeggen? Nee. Of nee? Nee. Het is niet dat... Automatisch de mooiste tijd uit je leven was, die jaren als prof. Ja, toch wel. Ja, het was een heel mooi leven, hè, ik bedoel. Je mist sowieso het sportman zijn. Ja. Dat is het eigenlijk, hè. Je eigen soigneren. Allee, je bent nog altijd wel gesoigneerd. Ja, omdat ik fysiek werk heb. Ja. Wat ik wel wou weten, is zo mensen waarmee dat je dan gefietst hebt in de tijd. Ja. Wilfried Peters, Brian Holm. Toen dat hij de naam Evenepoel hoorde, kenden ze jou nog? Jawel, Brian Holm zeker. En ja, Fiete ook. En dan, ja... Ja, want had je nog veel contact met die mannen? Contact zelf niet, maar het is eigenlijk allemaal zeer vlug gegaan. Dus als Remco is beginnen koersen, ja, na 2 maanden zat ik al bij de vijver. Ja, dan was Rap Fitte daar, Brian On was daar. En, ja. Dan gaan de berichtjes sneller. Wat zeg je nu? Dus na twee maanden zat je al gebeld door de vijver van kom eens koffie drinken. Ja. Ja, ja. Dat is inderdaad, dat is wel heel erg... Bij Patrick thuis? Nee, we zijn gaan eten. Iets kleins. In Brasserie de Lagarde. In Sint-Gaat-aan-Berchem. Omdat ik wil laten zien, omdat ik een Brusselaar ben, dat is typisch een Brussel restaurantje. Hè. Dat is belangrijk, hè, bij onderhandelingen, dat jij bepaalt waar er afgesproken wordt. Was je daar als eerst of heb je hem laten wachten? Of wie zat er daar eerst? We kwamen eigenlijk samen toe. Ah ja, oké. Okay, ja. Buiten. Ik heb ooit gehoord dat het druk is om later te komen. Dat brengt jou in een soort van machtspositie. Wat is dat merk vroeger dat bij de Favre thuis was, of dat je zelf het terrein gekozen hebt? Waar bent jij iets gaan eten voor je Westenvis contract? Ik ben ook met Wouter van den Houten gaan eten. En ik weet, dat is waar, want dat was in een heel chic restaurant in Brussel. En ik weet dat ik van tevoren aan mijn vriendin vroeg van, wat moet ik daar bestellen? Want dat was zo. Dus mijn vriendin heeft toen eerst op de site gekeken van, dat kun je bestellen en doet dat. Om indruk te maken. Ja, maar ik was ook zo, ik was heel zenuwachtig. Ja, jij vertrok natuurlijk, Patrick. Hij had iets nodig van jou. En, het was vooral nog niks nodig. Het was gewoon de basis leggen van... Ja, ja.
hij wou wel als eerste zijn vlag planten. Ja. Eigenlijk. En als je, dus eigenlijk zoals als je een lief hebt, een meisje, dan moet je ook eerst de vader het hof maken. Dat, ja, dat is heel belangrijk natuurlijk. En dat had hij goed. Maar daar is toen gewoon over, moet ik zeggen, er is niks over geld of over niks gesproken. Het was gewoon dry hoe dat hij dacht, of wat dat ze zouden kunnen betekenen, moest Remco goed presteren. Ja. Ja, want dat moment, die reed met een fiets van €399, hoor, als hij begonnen is. En ja, voor de mensen die dat niet weten, dat is niet veel. Dat, ja, is niet veel. Dat is niks. Hij heeft eerst de mijlen kapot gereden. Ik zeg al, zal ik je de fiets gaan halen. Hè? Ja. €399, zie je dan mee kunnen koersen. Hè? Ja. En dan, dat weekend ervoor, zat hij in de Ronde van Baskeland voor juniors. Ja, daar rond hem een rit op 2000 meter hoogte. En de scout, Matsin, ja, dat nu bij UAE is, was daar. En die kwam bij mij en die zegt, de geide vader, ik zeg, ja, hoe lang krijgt u zo? Ik zeg, 3 weken. Die geloofde dan niet. Hè? En dan heb ik nog foto's laten zien als we voetbalden. En de maandag zat ik bij Lefebvre. Ja. Zat Lefebvre bij ons. Hoe zei ik, Matsin heeft het wel in stroomversnelling gebracht eigenlijk. Hij heeft direct naar Patrick gebeld. Ja. Okay. Dat is inderdaad, als die scout die nu bij UAE zit, waar er recent veel die eigenlijk wel wat quickstep mannen naar daar aan het halen is eigenlijk. Hij heeft van 14 tot 16 voor Quickstep gewerkt, ja, en is dan meegaan naar UAE, heeft Pogacar ontdekt. Eigenlijk, dat is wel waarom dat Patrick nu zo'n beetje, ik ga niet zeggen kwaad is, maar onder zijn vleugels heeft hem heel Europa mogen afscouten. Ja. En nu gaat hij eigenlijk met die know-how. Hij heeft die renners dan bij hem gehaald, terwijl dat Patrick hem betaalde om te scouten. Ja. Dus, allee. Ja, daar zou ik ook pissig over zijn, mocht ik Patrick Lefebvre zijn. Maar Patrick Lefebvre is vaak pissig. Dat is wel eigenlijk, hij heeft niet echt een aanleiding nodig om pissig te zijn. Maar jij hebt er aangenaam mee gegeten, Patrick. En, dat is, en van het een kwam het eigenlijk het ander. Vooral, ik ken Patrick leren kennen als een man van zijn woord. En is dat belangrijk? Ja, ik vind dat wel. Ja, ik kan me dat voorstellen. Dat is eigenlijk de vraag stellen. Was dat moment antwoord. Toch? Ja. Want ik weet nog goed, we hebben daar 4 uur gezeten. En op een bepaald moment zei mijn vrouw dan, ja, meneer Lefebvre, wij zaten over 3 jaar bij Anderlecht ook op de bureau, met Van Olsbeek, met Van der Stok. Ze wouden Remco terug. Ze hebben ons veel beloofd. En Patrick heeft gewoon geantwoord, ik begrijp u. En de dag nadien, om 6 uur 's morgens, kregen we een mail, al wat hem gezegd had. Dat was genoeg. Ja oké. Okay. Altijd handig na een etentje van 4 uur, hè, dat je toch nog even een soort van, dan zouden ze standaard... Nee, maar bedoel... Ja. Maar hij heeft al een fever. Ja. Een woord is een woord. Ja. Je kunt dat 1 keer breken bij Patrick en dan is het gedaan. Ja. Dat is het verschil tussen eigenlijk misschien de wielerwereld en de voetbalwereld. De wielerwereld, dan gaan ze op restaurant. En in de voetbalwereld is op een bureau. Dus de keuze is rap gemaakt. Ja, is dat zo? Ja, jij hebt die beide werelden nu eigenlijk van dichtbij. Ja, maar de voetbalwereld... Was jij zelf een voetballer? Nee. Ah, oké. Okay. Nee. Allee, ik woonde wel aan het stadion van Anderlecht, maar ik mocht niet voetballen. Maar dat mocht niet van thuis? Nee. Nee. Levensgevaarlijk. Zwart. Blessures. Ja. Ik snap het. Mocht niet. maar daar is meer vooral van bij de kleintjes, van bij de... Allee. 10-11-jarigen lopen het al vol met makelaars. Ook toen al. Ja. Ja. Dus inderdaad, de man van zijn woord, dat wordt hier bevestigd. Dat is zo. En eigenlijk op dat moment wisten jullie het wel al. Ik bedoel, er zullen nogal mensen zijn geweest die misschien aan de deur zijn komen kloppen. Maar eigenlijk was jouw beslissing daar wel al een beetje gemaakt. Nadat eigenlijk toen, nee. Het was gewoon het idee, we gaan hem volgen. We gaan hem een keer laten testen. Ja. Dat was de beginfase. Want ja, hij reed nog maar 2 maanden. Ja. Maar ik druk me eigenlijk verkeerd uit. Eigenlijk had daar was je gevoel zodanig goed dat toen later het concreter werd. Patrick Lefebvre, als je... Want jij had hem nog nooit eerder ontmoet? Jawel, vroeger. Hè. Ja. Hij wist wie dat ik was. Okay. Hij was toen ploegleider bij Mapai. Ja. Allee, wij kenden elkaar wel niet persoonlijk, maar wel van naam. En hij is ook renner geweest. Hij was ook niet het talent. Dus we kunnen ons eigenlijk een beetje vergelijken. Ja. Als even terug naar de 3 weken ervoor, dat je dan voor het eerst met Remco naar zo'n koers gaat en je weer in die wereld terechtkomt. Hoe voelde dat? Oké, dat is dan bij de juniors. Maar was het aangenaam om weer thuis te komen? Of voelde dat als thuiskomen? Well, het was eigenlijk... We hebben hem 10 keer gevraagd. Remco zei dat wel zeker, omdat je weet van de wereld dat hem inkomt. En ja, hij had toch talent als voetballer ook, denk ik.
in Anderlecht geloofden ze niet in hem, maar het was wel een ploeg die in hem wel geloofde. En dan ja, beslist hem van ik ga fietsen. En dan zeiden wij oké, volgende week mogen we beginnen. Ja, op het moment dat hij echt koos van ik wil echt gaan fietsen, toen werd hij uitgeleend van Anderlecht naar KV Mechelen. En nee, uitgeleend niet. Of hij speelde voor KV Mechelen? Of? Eigenlijk niet. Hoe moet ik zeggen? Hij mocht bij Anderlecht niet meer spelen. Ja. Hij werd niet opgesteld. Dus ja, wat de mensen, de scouts en zo, die zeiden, Remco is er niet meer bij, wat gebeurt er? Allemaal telefoons. En dan kon hem gaan trainen bij Mechelen. Mocht hem gaan trainen. Het ding is, wat ik wou zeggen is, als je kunt gaan trainen bij Mechelen, de allermooiste club van België, ja, dan moet het je wielerhart echt enorm hard bonken om dan toch die club te kunnen verlaten en dan te gaan koersen. Ja, dat was wel een zeer warme club, moet ik zeggen. De mensen dat toen beleid hadden, ja, ik denk vooral aan Koen Bogen, bijvoorbeeld. Ken ik niet, maar... Ja. Niemand kent. Nee. Mensen zitten nu thuis ook te googlen wie KV Mechelen is, eigenlijk. Dat is een, ja. Google het maar eens. Ja. Ja. Dus, ik weet dat die nog regelmatig mailtjes sturen en berichtjes naar Remco. Breugelmans van Racing Genk ook. Die stuurde nog berichten. Dat is een minder mooie club. Ja. Ja. Enfin, ik wil maar zeggen, op een bepaald moment vraagt Mechelen aan Anderlecht, mogen we Remco opstellen, mag hem spelen? En ze hebben dat geweigerd. En misschien had hem toen mogen spelen, had hem misschien nooit niet willen gaan koersen, maar hij ging trainen voor niks. Nee, oké. Okay. Een chance dat ze hem nooit hebben opgesteld. Van anders hadden we nooit geen Remco in. De laatste goede beslissing van Anderlecht geweest, eigenlijk. Ja. Zo zou je het kunnen bekijken. Ja. En op 7 april kwam hem thuis. Dag op dag, 7 april. Ja, ik zal het nooit vergeten. Op een vrijdag, ik kwam thuis van mijn werk. Mijn fiets was weg, mijn kleren waren weg. En hij kwam toe. Om 5:30. Ik zeg, en nu? Wat hebben jullie gedaan? En hij pakt mij naar Garmin. Ik heb spijt, en ik heb daar geen foto van getrokken. Ah ja, oké. Okay. Van die Garmin. Want, wat stond daarop? 120 kilometer, 34,9 gemiddelde. In Pajottenland. Ja, kijk, ik fiets daar ook vaak. En dan had ik zoiets daarmee van, ja, dat verstond, dat begrijp ik niet. Ik ga ook veel fietsen in Pajottenland. Om naar 30 gemiddelde te halen, moet je toch wel redelijk goed in vorm zijn. Hè? Ja. Ik zie Otto Gammel. Om überhaupt 30 te halen, vind ik dat. Ja, wel heel goed in vorm zijn. En dan begon hem te wenen. Ik zeg, ja, ik wil koersen, zegt hem. Ja, wel, dat is goed. Je mag volgende week beginnen. Omdat ik dat zag. En hoe gaat dat dan? Dan ga je daarmee naar een... meld je dan aan bij een club? Nee, gewoon... Met jouw kleren? Individueel. Op jouw fiets? Trekken gaan halen. Met Van Eyck. Zwart truitje met wit streepje. Gewoon. Daglicentie gekocht. Ja. Ja. En dan de juniorskoers. Dus zo werkt dat eigenlijk. Want dat is wel handig voor mensen die dat ook willen doen. In principe kan dat. Ja. Iedereen kan elk weekend gaan koersen. Je moet een daglicentie kopen. Ik denk dat vroeger was dat €5. Ik weet niet wat dat was. Ja, maar nu ze moeten wel een vergunning. En nu moet je op voorhand inschrijven ook. Hè. Via internet. Ja. En moet je geen sportkeuring of zo kunnen voorleggen? Een doktersattestje. Ja, oké. Okay, ja. Maar dat had hij waarschijnlijk van het voetballen al. Nee, je moet dat wel voor je vergunning aan te vragen. Moet je naar een sportarts. Ah, okay, en die controleert u. Ja. Met een cardiogrammetje. Okay, dus, maar het mee was er niet nodig. Even aan Van Eyck. Ja, ik had het daar juist ook over die 90-jarige boekmaker. Voor u in te schrijven, is dat ook bij een 90-jarige. Dat zit achter een bureau. Je krijgt 4 veiligheidsspullen en een nummer. En je betaalt €10 en je bent vertrokken. En je carrière is, en voor je het weet, zit je op restaurant met Patrick Lefebvre. Voilà. Zo snel kan het gaan allemaal. Heb jij... Als dat nu... Hè, dat is nu allemaal aan het gebeuren en we maken het allemaal mee. En ik vraag me gewoon af, want jij bent ondertussen, we hebben het er al net over gehad, actief als in de bouw, als pleisterwerker. Kriebelt het niet om nu te zeggen van we laten dat los en we gaan toch gewoon een iets actievere rol opnemen, zoals jouw oud-collega Adrie van der Poel, die dat toch ook doet, die een soort rol krijgt binnen een ploeg, een beetje een vrije rol, een begeleidende rol? Dat is niet mijn ambitie en dat zou Remco ook niet graag hebben. Nee? Hebben ze u dat niet gevraagd? Nee. Ook niet gevraagd? Nee. Nee, oké. Okay. Nee, omdat ik vind dat is zijn... Nu is dat zijn job. Dus uw zoon gaat gewoon werken, hè. Ja. Ik bedoel... Maar hebben jullie een soort afspraak, of heb je een soort rol, is dat doorgesproken waar je hem meegeeft of wel niet? Want ik kan me toch voorstellen, als vader wil je hem toch de hele tijd advies geven, zeker als hij luistert niet. Nooit. Nee.
Nee, want dat wil ik eigenlijk vragen. Na de valpartij in Lombardije, heel de revalidatie nu. Heb jij hem proberen tegen te houden? Het is een samenloop van omstandigheden. Dus iedereen is een beetje te vlug gegaan. Ik denk dat je daar wilt op komen. Hè. Dus iedereen is een beetje te vlug gegaan, omdat ik Remco nooit niet aangaf dat hij iets voelde. Verstaan? Dus hij dacht, die pijn is nodig voor mijn revalidatie. Ja. Dat is het enige. Maar eigenlijk, als ik hem iets zeg, dan zegt hij altijd, uw tijd is door. Leuk. Ja, simpel, hè? Ja. En eigenlijk heeft hij wel gelijk, want die trainingsmanieren, die voeding, hoe dat ze nu te werk gaan. Op zo'n moment, blijft toch vaak moet je zeggen, dan is jouw kamer hier in huis ook door. Woont hij nog thuis? Ja. Dan kan je een beetje zeggen van, dan ga je maar mooi naar boven en dan geen eten voor meneer. Want dat toontje, dat staat mij hier niet aan, zoiets. Ja, wat? Ik geef tips, ik ben ook vader. Hè, dus ja, ik, het is niet... Allee. Je bent wel strenger dan Patrick eigenlijk. Ja, ik ben daarom... Iedereen vindt dat wel leuk, maar het is niet zo leuk om zo iemand altijd in huis te hebben. Ja, ik kan me daar precies iets bij voorstellen. Leg dat eens uit. Ja, dat is een autist in zijn sport, hè. Ja, enkel in zijn sport. Ja, enkel in zijn sport. En daar is hij zodanig fanatiek mee bezig. Kunt u daarvan die voorbeelden van geven? Mogen jullie kiezen wat er op tafel komt van eten? Nee. Nee, hij beslist... Allee... Dat is normaal. Ik bedoel, als zolang dat hem thuis woont, past u aan, want hij heeft dat nodig. Maar dat moet tot op de gram gewogen worden. Ja. Dus bijvoorbeeld, als je nu... hij moet 120 gram spaghetti eten. Hij weegt en het is rond de 22 en neemt er 2 af. Zo'n dingen. Ja. Gezellig. Ja, maar je wordt dat gewoon, zeg. Ik bedoel... Ja. Maar natuurlijk, je doet dat... Maar het levert wel iets op bij hem ook. Allee, ik zal het zo zeggen. Ja. Het is niet dat je dat... Want vergelijk dat is met jouw tijd, Patrick. Waren jullie daar überhaupt mee bezig met eten? Nee, ik was zo goed. Nee. Wij in de winter kwamen 10 kilo bij. Hè. Allee, dat was van de ene stekkermis naar de ander. Van de ene bal naar het ander. Dat was van de ene kermis naar de ander. Allee, ja. Dus elke rella gaan van eetfestijn. En dan ging die daar eten. Ja. En dan volgende week kwam die bij u eten. En zo... Oké. Okay. Waar je 10 kilo bij? 22 gram hotdog, dat je precies naar binnen stoofvlees moest. Stoofvlees met vrienden. Ja. Dat is een totaal andere tijd. Maar dat is dan eten waar je het over hebt. Maar ik, als we het over aandacht, enfin ja, wij worden zelf soms wel een beetje tureluus van de hoeveelheid aandacht dat er voor Remco is. Sportsapp.be bestaat voor 98% uit Remco Evenepoel. Zelfs als hij hier rijdt. Is dat iets wat je thuis ook voelt? Allee, bedoel, liggen er journalisten in de bosjes? Of valt het zo? Dat is ambetant eigenlijk. Allee, ik bedoel... We hebben nog een geluk dat de ploeg alles tegenhoudt. Of zoveel mogelijk. Ja. En nu, sinds enkele weken, heeft Stefanie Klerks... Pijsverantwoordelijke. Ja, maar ze doen nu ook al zijn social media. Dat is eigenlijk zijn vaste assistenten eigenlijk. Allee, zijn vaste pers. Ja. En is enkel met Remco bezig. Nee, die is nog met andere renners van de ploeg ook bezig. Ah, oké. Okay. Ja. En die schermt eigenlijk alles af? Ja. Ze communiceert met mij wel, maar we zeggen toch altijd nee. Zoveel mogelijk. Ah, ja, oké. Okay. En kunt je eens een keer voor het zotse voorstel, ik zal maar zeggen, Remco Worst of... zijn er al van die... Ja, Boba heeft ook al gebeld. Ja. Is dat het beste voorbeeld dat je nu kan bedenken? Ik kan me inbeelden. Maar daar komen we wel van. Hè. In 2005, als Bonen wereldkampioen wordt, daar bestaan foto's van. Ik weet niet dat de filmpjes toch bestaan van zo'n 2 gebodypainted vrouwen die vleesworst komen aanprijzen naast Tom Bonen. Elke zelfstandige... proberen daar toen zijn graantje van mee te pikken. Voilà, heb je zo nog niet van die vreemde aanvragen? Of ik zal maar zeggen, uithangbord van een stripclub? Of, je hebt de zotste dingen, hè? Ja, maar daar komen zoveel... Er zijn zo van die marketingkantoren die ons contacteren, dat dan zogezegd... dat merk wil Remco gebruiken. Totdat ik zeg, laat ze eerst naar mij bellen, hè. Ja. En dan springen ze al af. Weet je zo? Ja. Iedereen wil zo van dat bord mee eten. En dat kan niet, hè. Geef mij maar toch die worst dan. Ah, wel ja, maar ik vind nu ik het er even over nadenk, een goede Remco-worst, dat zou eigenlijk nog wel...
Ja, ik ben echt opgegroeid met Samsonworst. Hè. Ja, ja, het is dat, maar met het gezicht van Remco, maar dan in zo'n worst eigenlijk verwerkt. Denk er gewoon nog eens rustig over na. En weet dat misschien, wij bij Vals Plat dat eventueel... Binnenkort gaan we misschien iets meer weten. Denk er rustig over na. Denk er rustig over na. Ja. Remco worst met moutarde de Dijon. En dan op een pistolet en dan moet top zijn. Ja, ik vind dat... Ik wist niet dat het vandaag ging gebeuren, het warm water uitvinden, maar het is toch normaal gebeurd. Kan u daar nu dat gezegd van Remco worst... Kregen plotseling een keer via Instagram kwam er een Remco IJs, zonder dat we het wisten. Kwam op Instagram een ijssalon in Nieuwpoort, dat het Remco IJs in zijn ijssalon gezet had, met een foto van hem op, met het truitje van de koning, met heel een uitleg. Ja, dan heeft de ploeg ingegrepen, hè, want verstaan we? Ja. En uiteindelijk was dat een burgemeester van Nieuwpoort, dat uitgelokt had om het volk naar Nieuwpoort te lokken. Ja, maar zoiets is dat niet door. En op dat moment krijg je waarschijnlijk ook telefoon van Patrick Lefevre, maar dan is het niet om iets te gaan eten. Nee, maar als uitbater van de ijs. Zij grijpen zelf in, hè. Dat is direct een advocaat opgezet. Hè, want uiteindelijk de portretrechten van Remco zijn bij de ploeg. Daar draai je het om. Hè. Ja, maar het is nog niet zo dat als jij een... wilt dat Remco naar beneden komt voor het eten, dat je dat dan eerst via Stefanie moet regelen en nee, antwoord of je daar dan zin in heeft. Totaal niet. Okay. Nee. Het is ook nog een gewoon jongen thuis ook. Hè. Ja, ja, oké. Okay. Hij heeft ook nog zijn gewone aangename kwetjes. Ja, sowieso. Ja. Sowieso. Volg je de koers zelf nog fanatiek? Of is dat zeker. Dan... Maar ja, ik weet dat eigenlijk, want daarnet was de GP Le Samaint. Het is vandaag, we nemen dit op, het is dinsdag in de vooravond. En jij zat nog in de auto, heb je nog de finish voor je daadwerkelijk binnen bent gekomen. Maar deed je dat ook in de pre-Remco-jaren, zal ik maar zeggen? Of ben je dat altijd blijven doen, koers volgen? Ja, toch wel. Ja, ja. Vooral de Waalse klassiekers en dan de rondes. Hè. Ronde van Vlaanderen, Parijs, voorbij. Daar bleef ik wel voor thuis. Ja. Dan dus ging ik ook niet fietsen. Je hebt afgelopen weekend ook... Voor tv gezeten? Ja. Ja. Jullie ook? Absoluut. Ik moest werken, dus ik moest er wel zijn. Ja, want jij moest voor de omloop werken. Ja, ik werk voor de World Feed, dus ik verzorg eigenlijk de eindredactie van de Engelse commentator die commentaar geeft bij de koersen van Flanders Classics. En dan nadien maken we daar nog een mooie samenvatting van die wordt uitgestuurd. Dus je hebt echt niks gemist? Ik heb alles twee keer gekeken. Oké, maar dat is integraal eigenlijk. Ja, integraal. Heerlijk, lijkt me dat. Ja. Ik ben jaloers. Ik heb echt nauwelijks. Ik moest de hele tijd op een telefoon kijken terwijl ik in een speeltuin kinderen aan het duwen was op een schommel. Dus het was erg lastig. Jap, heb jij... Ja, ik heb de omloop heel gevolgd, maar ik dacht van, ik ga vlak voordat de finale openbreekt even nog naar de beenhouwer voor een kipkrokantje te halen. Amai. Want de Remco worst was op. Ja. Nee, en ik kwam terug en ja, de koers was al opengebroken. Hè. Dus eigenlijk Alaphilippe en heel de boel was al op gang. Ja. Dus, ik hoor van mensen die er verstand van hebben, en ik kan dat beamen op basis van de samenvatting, dat het een eerder saaie koers was. Patrick, of wat is jouw... Ik vond dat niet. Ik vond dat ook niet. Nee, oké, goed. Nee, okay. Absoluut niet. Nee. Ik ook niet, dan eigenlijk. Nee, wat maakte hem zo spectaculair? Nou, er werd aangevallen van op de Berendries. Zelfs van der Voor al was er een grote groep weg. Op de Molenberg breekt de koers open. Ja. Quickstep pakt het heft in handen. Onze topfavoriet maakt wel een foutje. Door op de grond te gaan liggen? Door op de grond te gaan liggen. Ja. We hadden gezegd dat Yves Lampaert ging winnen. Maar op dat moment merk je duidelijk dat Quickstep de koers in handen pakt. Alaphilippe springt op zijn eentje weg op de Berendries. En dan ja, is het heel vaak bij commentatoren van, ja, de vogel is gaan vliegen, gaan ze het nog terugpakken, dan proberen ze het een beetje spannend te maken. Maar nu kwamen ze effectief terug. En we zijn naar Ninove gereden met 50 coureurs, van wie er 30 konden winnen. Ah wel, maar dat was toch lang geleden dat er nog eens zo'n... Ja, echt een massaspurt is echt lang geleden, maar uiteindelijk... Savan nog, want ik denk in 2009 won Thor Hushovd wel in een groep spurt van 20 man. Dus ja. Dat was eigenlijk trouwens de eerste omloop in het Nieuwsblad. Dus ja, ik vond dat was de laatste keer. Het deed mij ook wel denken, de omloop van dit jaar, eigenlijk aan de laatste ronde van Vlaanderen op het oude parcours. Toen Cancellara en Chavanel wegreden en op een gegeven moment op de muur tikte die seconde weg en kwam er een peloton aan en was ineens alles te herdoen en was terug spannend. Ik vond eigenlijk die laatste 10 kilometer nu van afgelopen zaterdag, er gebeurde niks, maar er was wel een soort van spanning. En ja... Je kon ook zien dat het voor veel renners nogal even wennen was. Of is dat ook iets dat ik gewoon aan het verzinnen ben? Ik had het gevoel bijvoorbeeld bij Alaphilippe dat hij gewoon nog niet
100% was en dat hij het even probeerde en dat dan aannemen, wacht eigenlijk, dit kan ik nog niet. God, het is denk ik Quickstep die zijn sterktes uitspeelde. Ja. En als ze nog altijd ervan uitgingen van, we spurten in een kleine groep met Ballerini. Maar als Alaphilippe alleen weg is en we kunnen achteraan de boel blokkeren, wat dat ze aan het doen waren, dan wint Alaphilippe gewoon. En als de rest moet werken en ze brengen ons terug, dan hebben we Ballerini die de snelste is van het pak. Ik vond vooral heel straf hoe dat Quickstep 4-5 keer in de wedstrijd van tactiek veranderd is. Eigenlijk van plan A naar plan B naar plan C naar uiteindelijk terug plan D is moeten gaan. Of plan A, Ballerini. Was wel heel straf, want ze zijn eigenlijk in de meerderheid. Dan doet Ballerini Stibar vallen door een manoeuvre. Dan zijn ze in de achtervolging op Alaphilippe ineens in de minderheid. Alaphilippe wordt teruggepakt. Moeten we toch Ballerini nog in stelling brengen? Komen Lampaard en Alaphilippe nog eens volle bak op kop rijden voor Ballerini, die daar geweldig veel moraal van krijgt van Alaphilippe, de wereldkampioen, die constant op hem aan inpraten is van, het is hier vandaag voor u. En dan maken ze nog eens af ook, gewoon heel straf. Ja, ik vond vooral ook jammer dat eigenlijk Michel Wuits een beetje de overwinning van Ballerini een klein beetje oneer aandeed door te zeggen van ja, hij heeft geluk gehad omdat Christophe lek reed. Amai. Maar als je die spurt zag, ja. Ze brachten hem echt perfect. En dan ook die beensnelheid dat Ballerini voor de dag legde tegenover al die anderen. Ja, die spurt gewoon veel sneller. Ik denk, ja, we kunnen dat nooit natuurlijk zeggen. Maar die waren supersterk. En ik vind dat echt jammer om dan zo te zeggen van ja, je rijdt lek. Maar ook Michel moest er nog in komen, hè? Het begin van het seizoen. Ballerini dan moet was wel mee in die vlucht ook. Hè? Ook al, inderdaad. Ja, ja. Ja. Die was mee in die vlucht. Hè? Die was volgens mij, na Alaphilippe, de beste bergop. We leren nu eigenlijk het grote publiek Ballerini kennen. Is dat een toffe gast? Of ja, Remco zegt dat. Ik weet dat niet, maar... Ah, wel ja, via Remco. Is dat iemand dat goed in de ploeg ligt? Ja. Of, Maar het is te zeggen, in die ploeg ligt iedereen goed in de ploeg. Ah, okay. Dus dat klopt toch wel nog altijd? Ja, dat is ongelooflijk. Ook bij het personeel, dat is... Als je veel wint, dan gaat het... Ah ja, dat is dat. Ik denk toch elk jaar... Als je ziet wat Alaphilippe doet als wereldkampioen, ik zie dat niet andere wereldkampioen doen. Hè. Op de muur wordt Alaphilippe eruit gereden. Hij wordt teruggepakt, heeft net een vlucht van 20 kilometer erop zitten. En dan rijdt hij de muur. Op de muur zie je hem lossen. En ze zijn richting Bosberg aan het gaan. En ineens komt Alaphilippe terug naar voren. Ineens duikt Lampaard weer van voren. Dat wil wel zeggen dat die gasten het niet hebben laten gaan. Die zijn teruggekomen. Die hebben gevoeld van oké, we gaan er hier nog eens één keer voor. Het zal niet voor mij zijn vandaag, maar ik ga wel nog eens alles uit de kast rijden. En ik denk dat dat zo'n moraal geeft voor de ploeg. Ja. Ja, want allee, ze hebben ook gezien hoe dat Ballerini de muur opreed. Hè. Die was zijn vijfde boven. Hè. Ja. Dus die is niet doorgezakt. Hè. Allee, dat is... Ja. Dat is een verdiende winnaar. Hè? Ja, en winnaars, het rijdt daar vol met winnaars. Hè? Dat is toch eigenlijk ongelooflijk dat ze dat jaar in, jaar uit... Toch weer, ik weet dat ik heb vorige keer nog geprobeerd om toch een klein beetje twijfel te zaaien. Dat ik dacht van, hè, gaan ze dan nog een seizoen kunnen? Maar het blijkt, ze kunnen dan nog een seizoen en ze gaan dan waarschijnlijk doortrekken die lijn. Ja. Wat is ons verder opgevallen in Sepp van Marken deed de plek? Toch het vermelde waard, niet? Wat dat mij vooral opviel was, we begonnen net de uitzending en Sepp van Marken lag al op de grond. Ja. En om dan toch nog derde te eindigen is wel heel straf. Ik denk ook dat Ballerini zo makkelijk wint in de spurt omdat Van Marken een manoeuvertje doet samen met Gilbert in de laatste chicane voordat de spurt echt losbarst, waardoor de rest van de spurters wordt opgehouden. Dus hij heeft zeker zijn rol gespeeld. Was vandaag ook weer mee vooraan te vinden in de Samijn. Dus ja, wat mij ook echt sterk gereden. Lek gereden. En nog teruggekomen. Dus, op zijn evenepoels. Dat is toch, blijft toch eigenlijk een beetje de way to go. Hetgeen wat mij ook wel opviel is, ja, ik heb vorige week, het gaat over mijn voorliefde voor Australische renners. Ik zet er een tv aan en Mitchell Docker ligt op de grond. Direct tegen de grond. Ja, de mannen van de Mitchell Docker fanclub, zijn mannen van Gerardsbergen, zalige gasten, die hadden hele Leeberg volgekalkt met Mitch. Hij is daar nooit geraakt. Ik denk dat hem er wel geraakt is. Ik denk dat hem ook de koers heeft uitgereden. Maar ja, super jammer. Maar ook wel mooi om te zien, Barbie is back. Barbie is eigenlijk de nickname voor Heinrich Häusler. Duitse vader, Australische moeder, opgegroeid in Australië. Ik ben daar een enorm grote fan van. Soms kunnen ze fan zijn van een renner. Ja, waarom? Ik heb dat bijvoorbeeld ook met Landa. Die draagt zijn bril in zijn helm, die klaarkijkende blik. Maar met Häusler heb ik dat van, die draagt nooit handschoenen. Je moet eens een keer naar Häusler. Sorry, ik doe dat ook bijna nooit. Ah, wel, maar dat is epic. Als je gewoon geen handschoenen draagt...
al is min 5. Dan wel. Het is aan het zweten. Het is aan het dooien, het is aan het vriezen. Echt nooit handschoenen. Jullie mogen eens een keer een foto zoeken van Hauser zonder handschoenen. Met handschoenen. Je gaat hem niet vinden. Oké. Okay. En ja, gewoon... ik denk dat hem nu ook al een jaar of 37 is. En ja, hij heeft heel de winter gecrossed. Er is natuurlijk al heel veel over gezegd en geschreven geweest. Maar ik geloof dat ook wel, omdat oudere renners, die hebben wel die prikkels nodig en die hebben dat koersritme nodig. En ja, dat hebben we de laatste weken niet echt gehad. Maar hij heeft wel echt zijn lichaam heel veel intensieve prikkels gegeven in de winter. En ik geloof dat hij er nu terug gaat staan, want hij heeft nog één doel. En hij denkt nog altijd... hij streeft er nog altijd voor om echt Roubaix te kunnen winnen. Dus ja, dat is hetgeen wat hem moed geeft om er nog alles uit te halen. Dus, op basis van de crossen dat ik gezien heb, gaat hem dat wel niet lukken, denk ik. Hoor. Nee, hij heeft niet veel crossen uitgereden, maar ik geloof wel dat hem eigenlijk dat een soort van... Altijd kou aan zijn handen. Hè. Op een gegeven moment moet hij afstappen, dat gaat gewoon. Nee, maar ik heb bij veel crossen gedaan deze winter en het was wel... telkens ronde 2 of zo, dat hij bijna werd gedubbeld. Het is treurig natuurlijk, maar ik geloof wel... Nee, maar het is wel heel straf dat een renner van 6,37 dat inderdaad nog kan opbrengen en zoiets heeft van... Ja. Weet je, Van Aert en Van der Poel kunnen het wel. Ik ga dat ook eens proberen. En hij heeft inderdaad de winter moeten doortrainen. Was daar elke wereldbeker, elke superprestige, was Hausler daar... En kijk eens aan. Van der Poel was eigenlijk al naar huis in de mobiloom. En hij was nog zijn wielen aan het afspuiten aan een auto. Maar hij rijdt wel top 10 in de omloop. Dus. Ja, dat is inderdaad een mooi om die terug te zien eigenlijk. Barbie, ik wist niet, waarom noemen ze hem Barbie? Ja, omdat hem in zijn Cervelo-testteam had hem zo van dat blond Barbie haar. En hij heeft eigenlijk een soort van ook een beetje androgyne look, gezicht, forever young-achtig ding. Oké. Okay. Dus, ja. Had jij een bijnaam, Patrick, vroeger? Brusselaar. Ja. Ze van nog, hè? Ja. Dat is allee, Brusselaar. Dat is of de Porito van het Pajotland. Nee. Dat was een Brusselaar. Oké. Dat was een zeldzaamheid, hè? Brusselse renner. Ja. Jij gaat Corneille Dames in mijn tijd. Corneille Dames, Cosumijns. Yves Cosumijns. Ja. Nochtans, het is heerlijk fietsen in Brussel, hè? Dat is eigenlijk jammer dat hij niet... Ja, nu vooral, hè, nu dat de Anspachlaan is afgezet, is dat wel... Ik ben dus ook vandaag met de fiets gekomen, dus ik rijd altijd door Brussel. En het is een aanrader. Als je houdt van fijnstof en verkeersagressie, zou ik dat iedereen aanraden om dat wat vaak te doen. Ik wil nog misschien heel even naar de vrouwen ook omloop. Hè? Anne van der Breggen gewonnen. Ja. Goeie koers. Sterk. Ja, want dat is grappig, want vorige week, het is voor het eerst dat we ze echt ook aan het werk hebben gezien. Ik heb meer van de vrouwen eigenlijk kunnen zien dan van de mannen. Ik heb ook 3 dochters thuis, dus waarschijnlijk daarmee dat ze daar meer geïnteresseerd in waren. Maar wat ik niet wist was dat Anna van der Breggen dat hij al stopt met wielrennen. Het is 30. Ja, het ding is, we hebben het hier altijd over de Wolfpack. Maar SD Works, de ploeg van der Breggen, ook van Jolien Doren en Chantal Blaak. Ja, hoe gaan we dat moeten noemen? De Leeuwinnenpack of zoiets? Want ja, die zijn echt... die waren sterk ook, hè? Supersterk, inderdaad. En inderdaad, van der Breggen en ook Chantal Blaak en Doren, die zijn bezig aan hun laatste jaar als professioneel wielrenster. Ik vond dat opmerkelijk. Ik bedoel... Rebellin draait zich om in zijn graf. Dat fietst nog altijd trouwens. Maar ja, Rebellin moet geen kinderen baren. Nee, dat is waar. Ah, ja, nee, misschien dat een plan. Rebellin verdient nog net iets meer met wielrennen dan veel van die dames. Ja, maar het is goed dat je dat zegt. Want daar moeten we het dan ook even over hebben. Want er was veel over te doen over het feit dat dus de winnares Anna van der Breggen van de omloop, die won, was 900 euro? Ja. Een goede 900 euro, ja. En Ballerini die won... 16.000. Dat heb ik even laten narekenen, meer. En daar was veel over te doen. Maar Dirk... Toen zei jij, Otten, niet zomaar mee. Nee, niet meesurfen op de equal pay idioten. Jij wou dat uitleggen nog even? Nee, ja, het is sowieso... Er is een heel groot verschil tussen de mannen en de vrouwen. De mannen krijgen 16.000, waar ze er wel al 3.000 en een beetje van moeten afgeven voor hun dopingcontrole, de vakbond. Je krijgt niet het hele bedrag. Je moet je dopingcontrole zelf betalen? Ja, je betaalt je dopingcontrole zelf als renner. Hè. Dat jij wel renners dat gewoon niet willen gaan. Dan snap ik dat ook dat je dat ontloopt. Ik denk dat de renner ongeveer iets van een 13.000 daarvan overhaalt. Ja. Maar dat is nog altijd 3 keer meer dan dat de dames krijgen. Nu, anderzijds ligt dat niet alleen aan de organisator die dat kan bepalen. Dat is voor een stuk bepaald door de UCI. Maar ik ga nu niet mijn werkgever verdedigen, maar Flanders Classics heeft vorig jaar... heel veel geld, het gaat over bedragen met 6 nullen, geïnvesteerd om het vrouwenwielrennen
op tv te krijgen. Ja. En ik weet dat Rensers dat aan Mick van Vleuten in het verleden wel hebben laten blijken ook, van ja, we zijn veel blijer dan dat die wedstrijden op tv worden uitgezonden. De dames die rijden de omloop, we starten samen met de mannen, worden samen voorgesteld in het Kuipke. Die wedstrijd is op tv, Ronde van Vlaanderen, net hetzelfde. Het is niet dat ze die koers ergens als een stiefmoederlijk behandelen en dan ergens twee maanden later organiseren. Die is live op tv te zien. Potentieel voor de wielersport en voor sponsors veel interessanter. Ja, het is niet echt eerlijk dat ze maar €900 krijgen, maar dat is nog altijd meer dan dat Patrick in der tijd kreeg om als maandloop bij zijn wielerploeg. Ja, dus we zijn het is niet zo zwart-wit als Twitter beweert. En dat is vreemd, hè, dat Twitter daar eigenlijk vrij zwart-wit mee omspringt. Ja, ik vind het vooral super gratuit om dat ook gewoon maar te gaan delen. Want gelijk dat Dirk ook zegt, van ja, er wordt echt superveel gedaan rond de vrouwenwielrennen. Dus. Oké, we gaan het nog veel van zien, want ze gaan... even kijken, Strade Bianche, is dat ook de vrouwenwielrennen? Ja, vrouwenwielrennen, vrouwenwedstrijd, 134 kilometer. Alright, en komt ook aan in Siena. Perfect. Goed, Kuurne, Brussel, Kuurne, heel kort, want we kunnen niet alles... het ging fout voor Van der Poel, hij heeft het geprobeerd, het is hem niet gelukt. Jammer, volgende keer meer geluk. Ja, ik vraag me af hoe lang dat toch gaat duren met Van der Poel en zijn ploegmaat. Hij heeft vandaag inderdaad wel voor de eerste keer gewerkt voor zijn ploeg. Maar tot de voorbije wedstrijden, telkens kwamen we aan de start en zeiden we, ik kom hier om te werken. En dan was de brief in de bier. Dus, Maar je hebt vandaag nog echt waar, ja, de puntenbak is volgegooid bij zijn ploegmaat. Dus hij heeft wel laten zien van oké. Ja. Ik bedoel, als men zegt, ik kom hier om te werken, hij is aan het werken aan zijn conditie. Ja, dat is iets anders dan werken voor de ploegmaat. Ja, ik kom hier om te werken. Om vooruit te gaan. Ja, het is echt een bazeken, hè? Ik bedoel, hij rijdt voor zichzelf. Je gaat nu voor niks op 80 kilometer demareren, denk ik. Dat is echt voor te zien hoe ver staan ik. Nog een keer goed diep gaan. En voor hetzelfde geld wonen. Hè. Maar ik vraag me dat wel af, inderdaad. Ik had niet toerijd als Green, dan wint Van der Poel. Hè. Ja. In Kuurne. Maar dat moet toch frustrerend zijn voor zo... Maar nu, vandaag heeft dan Merlier dan gewonnen, hè? Maar zo'n Jasper Philipsen, die is toch bij die ploeg gehaald om de sprint te gaan winnen. En die weet toch ook elke keer dat Van der Poel meerijdt. Als hij het in zijn kop krijgt, dan rijdt hij gewoon weg. En dan hoort hij niet wat er in een ooitje gezegd wordt. Kuurne, Brussel, Kuurne, hetzelfde verhaal. Als hij weg wil, dan gaat hij weg. Ik kan me toch voorstellen dat die ploeggenoten daar toch gek van worden. Maar zolang dat een wint, is er niks aan de hand. Want dan is het feest en dan wordt er iets verdiend. Het is alleen als het fout loopt dat er dan wrevel kan ontstaan. Want vandaag maakt hem wel veel goed. Patrick heeft wel een punt. Het is zo'n uitzonderlijke renner. Veel renners rijden inderdaad wedstrijden om te trainen. En de wedstrijdintensiteit is voor hen genoeg. Alleen is dat voor Van der Poel niet het geval. Die moet iets meer doen. Ja. Die moet iets speciaal doen om zijn lichaam te prikkelen. Alleen, Patrick, jij bent vroeger ook renner geweest. Als je in zo'n peloton zit en er is iemand die de rest zo declasseert, wanneer word je eens in de kant gereden, Van der Poel? Maar dat denk ik niet. Allee, dat wordt niet gedaan, denk ik. Of zo ook de keer die... Die heeft zo'n, denk ik, zo'n respect van iedereen. Ja, dat wordt niet meer gedaan. Daar ben ik bijna zeker van. Niet meer. Niemand. In uw tijd wel. Ja, toen bestond dat, dan namen ze u bij je stuur en reizen met u naar de kant. Echt waar? Ja, dat gebeurde vroeger. Heb je dat ooit gedaan? Wie heb je zo de kant in geduwd? Ik en niemand. Nee, ik moest daarvoor zijn. Nee, maar ik bedoel, dat is zo... Natuurlijk, ik lees daar van Victor Kampenaars, dat zegt, als ik weet dat ik meegesprongen, dan kik ik daarop. Ja, dan moet er wel naartoe springen. Mm-hmm. En dan moet er wel nog meegaan. Dus ik denk dat hij gewoon... Maar hij is zo haar categorie, want ook in Kuurne op 80 kilometer van de streep vertrekt hij. En dan kan enkel die een Ecuadoriaan Narváez kan mee. En je ziet Stefan Kuhn, kampioen van Zwitserland, geen slechte coureur. Ja, je ziet hij echt zich dubbel plooien tussen zijn kader en hij krijgt het niet dicht. Dat is niet diep in de finale als iedereen op zijn tandvlees zit. Dat is na 120 kilometer, wanneer dat eigenlijk iedereen nog fris zit. En Van der Poel zet gewoon een brommer aan en hij is weg wanneer dat hem wilt. Maar, ik kan me toch voorstellen dat daar toch mensen gefrustreerd door raken. Ik weet bijvoorbeeld, Sagan, die was toch al lang niet meer, die is toch niet meer zo populair in het peloton, omdat hij op een gegeven moment gewoon te veel won. Dat is toch ook iets waar... Nee, maar Sagan is ook gewoon irritant overal. Dus die rijdt ook gewoon
die geeft keiveel mensen in het peloton duwtjes en zo. Dat doet Van der Poel niet. Van der Poel is deftig opgevoed. Oké, maar dan wil ik toch even... Remco, dat is ook een bazeken, hè? Is dat een gevaar bij hem? Want die wint ook bijna alles waar hij aan de start staat. Denk je dat er op een gegeven moment binnen een peloton ook iets gaat ontstaan van met iedereen, maar niet met mij? Ja. Of is dat iets... Ik heb vooral... wat ik heb gehoord, dat is dat er veel in het begin tegenwind kwam, omdat hij zei, zo en zo ga ik het doen. En dat ze zeiden van, wow. Maar hij deed het dan wel. En dan, het is vooral Philippe Gilbert heeft me dat uitgelegd. Zo, hij was nog junior en ging mee op trainingskamp. Ze durfden hem niet testen. Ze durfden hem niet. Omdat, hij zei iets, dat was van bij de juniors al, hè. Dan zei hij, daar ga ik weg, hij ziet dat je daar bent. Oké. En hij heeft bij de profs doorgetrokken. En in het begin kwam dat slecht over bij sommigen. Maar ze hebben rap ingezien dat binnen de ploeg dan, hè, wil ik zeggen. Als je iets wint, mag je iets meer. Gaan we nu zeggen, bij de concurrentie of bij andere ploegen. Het is wat Van der Poel onlangs verklaarde. Hè. Er komt wat arrogant over. Maar dat is zijn motivatie. En misschien moet hem soms een keer zijn tong eerst omdraaien, voordat hij iets zegt. Maar Tom Boonen dat ook niet. Hè. Nee. Ze moeten die jongens laten doen. Ja, ik heb wel gehoord dat eigenlijk in Messina, in Sicilië, bij de ouders van Nibali of bij Nibali thuis, hangt eigenlijk een soort van dart met een foto van Remco op, heb ik gehoord. Nou ja, dat kan. Is dat niet waar. Ja, dat kan, want ze hebben een klein dispuutje een keer gehad in de ronde van Duitsland. Ja. Maar bij Nibali die heeft dat toch met iedereen. Maar Nibali was een van de eerste die een bericht stuurde. Ja. Nou, de val. Echt waar? Ah ja, oké. Ik moet eerlijk zeggen, alleen de grote mijn berichten gestuurd. Dus ja, maar ik had dat nummer niet, hè? Anders had ik dat toch ook gedaan. Als ik dat nummer had gehad. Ja. Dus. Dus Nibali wel echt direct gestuurd. En niet direct, hè? Nee, maar wel. Maar later om een keer te vragen hoe is het? Dat vind ik wel zalig. Tegen dat de Giro begon. Ja. Bedankt dat je dat niet zei. Oké. Het zwaard nog eens een keer gekeerd. Ja. Nee, maar het is wel een moment geweest. Ik denk dat Nibali leidt daar wel die afdaling waar dat Remco ten val komt. Dat is wel zo'n moment dat ze hem, denk ik, eens wouden testen van, kan hem dit ook? Tuurlijk. Allee, tuurlijk, Nibali is een van de beste dalers. Die mag dat doen. Hè? Ben je als vader dan blij dat die supertuck ineens niet meer mag? Of maakt geen verschil. Nee? Nee. Op die buis zitten? Ja? Nee. Ja, ik heb dat dus geprobeerd van dat doodeng, dus ik kan me voorstellen dat ik zou niet blij zijn als dat niet meer... Want dat ziet er gewoon levensgevaarlijk uit. Ja, maar hij is niet gevallen omdat hem zo zat, hè. Nee. Maar ja, los daarvan... Hij heeft gewoon met zijn pedaal dat muurtje geraakt. Ja, moet je nooit doen, hè. Maar blijkbaar is het nog stabieler juist, de supertuck, dan gewoon op je fiets zitten. Omdat je zeil minder groot is. Waardoor dat de windslagen minder... Dat er minder oppervlakte is, dat de wind impact kan hebben op u. Ik zie u heel bedenkelijk kijken. Nee, dat is gewoon omdat ik... Dat is gewoon mijn gewone blik. Dat is mijn dinsdagavondblik. Maar voor grotere mensen is het moeilijker. Ja. Voor grotere... Is het gevaarlijker? Ik heb last mee. Ja. Oké, dus voor Dirk gaan we dat supertuk afschaffen. Maar het is sowieso afgeschaft, dus wij hoeven dat niet te doen. UCI heeft dat gelukkig voor ons gedaan. Want ik kan me dat wel voorstellen, inderdaad, dat zoiets dat je natuurlijk niet alleen als wielerliefhebber of als ex-renner kijkt, maar ook gewoon als vader op zo'n moment. Dat zijn de minder prettige kanten aan het verhaal, veronderstel ik. Ja. Ja. Alleen, je weet wel dat kan voorvallen. Maar als het dan voorvalt, ja, dan... Uiteindelijk, we hebben lang gedacht, het gaat over ons kind, het gaat niet over de wielrenner Remco. En wij waren zeer blij dat hij nieuwjaar bij ons zat. Hè. Ja. Als puntje bij paaltje komt, gaat het daarom. Hè. Ja. Ben jij in je carrière vaak heftig gevallen? Nee. Eén keer, maar... En wat was het? Je ziet het nog. Ja. Ja, dat is, serieus? Nee. Ja, één keer, maar ik ben eigenlijk van op mijn werk... Ook van 12 meter naar beneden gevallen. Ja, maar zag ik nou... Was jij een beetje aan het manken toen je hier aankwam? Nee, oké, dat is gewoon... Dat is je tred. Ja. Ja. Ik was niet zeker. Ik dacht even van, misschien is er een... maar nooit... nooit zwaar gevallen, dus dat is ook... Hij is daarvan aan het herstellen. We hebben het er net eigenlijk al over gehad. En hij zal er snel bij staan. Nog niet
volgend weekend in de Strade Bianche. Want daar moeten we het zeker nog over hebben. Die zit eraan te komen. En dat is een koers waar Jappa geweldig hard naar uitkijkt. Ja, ik kijk daar super hard naar uit. Omdat, ja, 180 kilometer, waarvan 60 kilometer over Toscaanse grindwegen. Ik weet niet dat jij dat weet, Otto-Jan, maar eigenlijk de Strade, dat was eerst een soort van cyclo. Dus ja, ik denk dat we zijn allemaal toeristen op de fiets. We hebben allemaal eens een keer de Ronde van Vlaanderen of de Brabantse gereden als cyclo. Maar eigenlijk, de Strade was eerst een cyclo en is nu eigenlijk een koers. We gaan nu naar de 15e editie. En die cyclo, dat was de L'Eroica. Ik kan het niet goed uitspreken. Dus daar reden ze daar eigenlijk mee. Met wollen truien en met een oude fiets. Misschien wel iets voor u, omdat jij ook een gravel grinder bent. That's true, I'm a graveler. Yeah. Ja, ik ben overal waar de hipsters gaan, ga ik. Ja. Dus, voilà, ik zeg altijd tegen mijn maten, mannen, nee, we gaan niet gravelen. Gravelen, dat dient enkel voor op de tennissen. Ja, ik snap dat wel, maar dat is omdat je het nog nooit gedaan hebt. Okay. Je fietst nog veel, hè, Patrick? Heb je zo'n gravelbike? Nee. Dat is leuk. Ja, ik zou eens graag naar La Glace gaan. Daar zijn parcours, hè. Ja. 130 kilometer alleen in gravel. Ah ja, maar 130 is voor mij nog onmogelijk. Maar ik moet wel zeggen, ik dacht ook van tevoren, dat is echt heel erg plezant. En je leed ineens, en zeker waar jij woont ook, daar gaat een wereld aan je open. Sorry. Maar goed, ik was... Ja, ja, en ook gewoon... Het deelnemersveld is altijd echt, om van te smullen, ja, Stibar 6 keer aan de start, 6 keer top 10, Greg van Avermaat 10 keer aan de start, 8 keer top 10, ja, Stibar ook ex-winnaar. Ik denk ook Pogacar gaat aan de start staan. Ja. Hirschi, misschien wel, misschien niet, Alaphilippe. En dan de showdown tussen de twee crossers, of moet ik zeggen 3 crossers. Pidcock pakken we erbij, want dat is voor mij de topfavoriet. Ja, want er gaat hier iemand toch zo klein beetje door het stof moeten kruipen. Ja, nee, dat is waar. Ik heb vorige keer gezegd dat Pidcock, dat ik er nog niet echt in geloof. Maar ik heb ook gestuurd, want dat was derde in Kuurne. Maar toen heb ik gezegd, dat zou wel eens te vroeg pieken kunnen zijn. Dus dat zou kunnen, hè. Dat is waar, maar het is al volgende week de Strade Bianche, dus hij zal er wel staan. Het gaat regenen, hè. Ja. Gaat het regenen? Ja, dat wordt gezegd, maar ik heb daar juist nog eens een keer de Wear-app opengedaan. Vanaf donderdagavond? Precies niet. Alleen de Wear-app dat ik heb... Ah, maar de Wear-app van Patrick, die zegt dat vanaf donderdagavond gaat toch regenen. Ah, ja, oké. Okay. Je moet staan nog op Mechelen, in Toscane. Ik wou juist zeggen, je moet Schepdaal aanpassen naar Siena. maar... Nee, en ook gewoon 3000 hoogtemeters over 180 kilometer. Ik weet niet, als jij een ritje gaat doen in Pajottenland, 60 kilometer, dat zijn dan 1000 hoogtemeters, even in perspectief. Ja, dat is vol een bak bergop. En ik gewoon Pidcock, 58 kilo. Ik heb daar al waardes van gehoord. Nu ook, we hebben die spurt gezien in Kuurne. Ja, die trapt over 5 seconden lang meer dan 1300 watt. Dat is gewoon een babylichaam vol met buskruid. Ja, ik denk, dat is gewoon, die gaat zeker winnen. Ook vanwege het offroad gedeelte. Ja, het Stibar, 6 keer aan de start, 6 keer top 10. Ja. Oké, okay, nee, maar dus dan weten we. Dus gaat zeker winnen. Ik heb gisteren gezegd, je kan er gif op innemen. Ja, we zijn gif weer vergeten, maar ik ga... We doen dat thuis als we straks thuis zijn. Voilà, dus jij blijft bij Pidcock, Dirk? Ja, Pidcock is voor mij ook de grote favoriet. Oké, okay, goed. En ook vanwege, de rimbreak is not dead. Dus de velgrem is nog niet dood. Die mannen rijden met velgrem. Ja, dus eigenlijk Ineos, ik denk dat zij de enigste ploeg zijn. Misschien nog wel een paar Italiaanse pro-continentale ploegen zonder schijfremmen. En ik denk dat een voordeel kan zijn vanwege het... Als Pidcock niet wint, ligt het daaraan. Ja. Voilà. Oh, ja, zo gaan we het, spelen. Patrick, deel je de mening van de twee... De fanclub van Tom Pidcock? Ik denk dat Pidcock zeker kort zal zijn, maar ik zeg al Philippe. Ah ja? Ja. Hij moet dat zeggen. Contractueel. Hij moet dat zeggen. Wie rijdt er nog allemaal bij Quickstep? Want dus, ik weet niet, rijdt Bagioli mee? Die stond op de startlijst. Dat zou wel eens kunnen. Bagioli heeft zondag gewonnen in de Bernard Dome Classic. Die is zeer goed. Hè? Weer iemand die kan winnen van Quickstep. Alleen als het regent, zoals dat de weersvoorspellingen kloppen, dan gaat je een helse wedstrijd krijgen. Ja, daar hopen we toch stiekem een klein beetje. Maar je hebt Wout ook nog, hè? Dat wou ik net zeggen, maar ik vond het goed dat jullie allemaal die mannen pakken. Dan zeg ik, ik denk Mathieu van der Poel dan toch niet. Die heeft nog iets recht te zetten. Die kikt op slecht weer. Ik denk dat het juist iets te zwaar zal zijn. Ja, cool. Ja, hij is te zwaar. Ik denk gewoon puur voor die finish wil ik het wel eens zien tegen Pidcock of Alaphilippe.
Oké. Okay. Dat zijn echt... Via Catarina. Dat is een stijl ding op rotslechte stenen. Ja, maar tegen dan moet hij eigenlijk al van iedereen verlost zijn, normaal gezien. Dat kan ook. Want je van de Poel kennen, dan gaat hij ietsje eerder aangaan en gaat hij iedereen toch op een doornatte gravelstrook eruit rijden. De wedstrijd is maar 180 kilometer lang. Wanneer gaat hij nu vertrekken dan? Ja, wel in de neutrale zone. Wout is ook van ver aangegaan, hè, vorig jaar. Ja. Ja, en die had nog die Italiaan van UAE mee, Formolo, geloof ik. Hè? Ja. En dan, dat is wel goed weer. Maar... geen misselijke klimmer. En die heeft hij er toch ook gewoon gemakkelijk afgereden, daar meen ik mij te herinneren. Op het einde had hij me toch moeilijk toen. Ja, maar toen zat hij al alleen. Hè? Dus, Ik heb ook Sagan eens een keer echt zien sterven op die Via Catarina. Dus denk als je echt inderdaad, gelijk Patrick ook zegt, een paar kilo zwaarder zijn. En ze komen aan de voet, hè? Van der Poel, Pidcock, Alaphilippe. Mm-hmm. Ja, dus ook niet meteen iets op termijn voor Remco dan eigenlijk, deze koers? Denk het niet. Nee, hè? Nee, vooral omdat hij heeft, ja, die techniek niet. Maar hij zal het moeten leren, want als hij naar de Giro gaat, er is een rit in, hè. Dit jaar is er een Strade Bianche rit in de Giro. Dus, heerlijk, ja. Dat is toch altijd goed aan de Giro, hè. Ja. Ja. Goed, ik ga het opschrijven, hè. Of tenminste, ik ga het niet opschrijven, ik ga het gewoon onthouden, want dat is twee keer Pidcock en Alaphilippe of iemand anders van Quickstep namens Patrick Evenepoel. Zelf hou ik het bij Mathieu van der Poel, maar dat is ook omdat ik dat een beetje moet, omdat de wens de moeder van de gedachten is, of zoiets. We gaan het zien, het is heel spannend allemaal. Ik kijk er ook wel naar uit. Ik kijk er eigenlijk veel meer naar uit dan Omloop of Kuurne, Brussel, Kuurne. Moet ik even toegeven. Zwaar, nu komen in versneld tempo komen ze eraan, hè? De grote koersen. Ja, het is gewoon puur qua deelnemersveld, ja. Eigenlijk, inderdaad. Want eigenlijk de Vlaamse koersen zijn toch wel iets wat niche koersen. En nu, eigenlijk bij de Strade, gooien ze alles bijeen. Ja. Dat was, wanneer... ik ben aan het denken... Gisteren stuurde jij een bericht, Jappe. Ja, we hebben een WhatsApp-groep. Van ja, we gaan nog vragen aan de vals plat luisteraar of dat die vragen heeft voor Patrick Evenepoel. En wij hebben toen gezegd, doe maar, omdat we er eigenlijk ook een beetje van af zouden zijn. Maar je hebt het ook gedaan. Zijn er ook vragen op binnengekomen of viel het dan nog eerder tegen? God, viel eigenlijk nog wel tegen. En ze mogen gewoon volle mag insturen of droppen in de comments. Ja. Ik had nog een vraag eventueel. Dus Patrick, stel nu, je hebt een gevel met tegeltjes en daar is op iemand met een remorque of met een trekhaak tegengereden en er zit dus een gat in een van die tegels. Is het dan moeilijk om, als de eigenaar van de gevel nog van die tegeltjes heeft liggen, om zo'n tegeltje te herstellen eigenlijk? Is dat veel werk? Is dat weinig werk? Op welke termijn kan dat bijvoorbeeld bij pleisterwerken Evenepoel geregeld worden? En is dat dan nog iets dat onder waarborg valt, of hoe moet ik dat ongeveer... Ik heb nog tegeltjes. Het is een luisteraarsvraag. Ja. Ah. Maar die mens heeft nog tegels. Ja. Het is echt maar één tegeltje van 10 op 5 ongeveer. Dat is toch een kleine trekhaak dan geweest. Dat is een klein trekhaakje geweest, inderdaad. Maar dat is in principe valt dat... Ja. Oké. Okay. Ja. Dat is heel goed. Oké, anonieme luisteraar, dan weet je dat ook meteen dat mogelijk is. En dat is iets dat jullie op een vrij korte termijn kunnen doen. Goed, dan hebben we dat gericht. Zijn er nog vragen? Ben ik nog iets vergeten? Dirk, Jappe. Goh, je overvalt mij nu. Een uur en 6 minuten, we zijn er door. Ja, we hebben het gehad, hè? We hebben het gehad. Ik vond het echt heel tof dat je was, Patrick. Ik ook, het was je eerste podcast. Ja, het was aangenaam. Ah, wel, ja. Plezant. Eigenlijk viel er nog wel mee. Je hebt er aanleg voor. Hallo. Ja, maar soms praat je naast de microfoon. Ja. Maar dat is normaal. De eerste keer dat we Jappen hier hadden, die heeft de hele tijd op de microfoon gezeten. Dus uiteindelijk viel dat reuze mee. En we hebben zijn een bijnaam, hè? De Brusselaar. Ja, en de Porrito van het Pajottenland. Ah, dat is misschien ook beter. Ja, we gaan dat aanpassen in uw Wikipedia-pagina. Ja. Dus, dat kunnen we doen. Zit jij weer in de koers? Wanneer is deze volgende rit van Remco, met andere woorden? Als... alles goed verloopt, de Giro. Ah, oké. Okay. En dan ga jij mee? Nee. Ah, nee? Ah, nee? Ook niet op... ah, nee, hij moet nog een gevel herstellen. Ja, dat is waar, maar dat is ook op een dag gedaan. Echt waar, dat is geen tegel. Ik zal misschien een keer over en twee rijden. Ja. Als hem na 2 weken nog... Als hem de roze trui heeft, zou ik toch iets naar daar gaan. Dus, ja. En zijn uw tickets voor Tokio al geboekt? Nee. Dat ook nog niet. Wat vertikken. Ja, maar daar kunnen ze toch niet zien.
Ah, ja, je zou niet gaan. Nee, maar mag, er mag geen publiek aan. Je mocht niet, nee, niet als vader. Het is al zonder publiek en je ziet ze toch niet. Ja, okay. Ja, de enige reden, of de enige mogelijkheid om mee te gaan is als je nog selecteert, als de bondscoach je selecteert. Dat is de enige. Ah ja, oké. Okay. Anders zijn we, is het echt uitgesnoten. Dan hebben we nog werk, denk ik. We hebben nog veel werk. Ja. Maar dat zal niet meer vandaag moeten, want we gaan deze podcast afsluiten. Ik vond het heel fijn jullie hier te hebben, Dirk en Jappe. En we zien elkaar volgende week terug. En dan gaan we het hebben over onder meer Parijs-Nice. En we hebben een gast. En we hebben weer een gast. Maar we gaan nog niet zeggen wie dat is. Hou zeker onze socials in de gaten. Maar of wie even goed gaat zijn als Patrick Evenepoel, dat gaan we allemaal nog moeten bezien. Ik vond het fijn dat jullie gekeken en geluisterd hebben. En hopelijk tot een volgende keer. Valsplat, mede mogelijk gemaakt door Proximus en Flanders Classics.